It's party time! Ernest van Loon! Aloha Beach, Wijk aan Zee. René Plein, wat ben je aan het maken, vriend? Dat zeg ik niet. Dat zeg ik niet tegen jou, dat weet je toch. Jawel, jawel. Jamaican Jerk Chicken. Het is een heel aromatisch gerecht. Ik heb jarenlang in het Caribisch gebied gewoond. En daar jerken ze kip. Dus ik heb hem eerst gepekeld met kruiden en zout en karnemelk en dingen. Dan krijgt hij een stevige structuur. Het vlees blijft langer sappig eigenlijk. En daarna heb ik hem warm gemarineerd met heel veel specerijen. Waarbij het hoofdonderdeel eigenlijk piment is. Piment is ook wel bekend als Jamaican pepper. Dus dat geeft een hele bijzondere spice eraan. En sinaasappel, limoen, citroengras, fris en pikant. Met name sinaasappelpepertjes. Klinkt goed. Doe je ook een Dry January? Try what? Ja, we dachten van het is Jamaican, dus we nemen iets voor je mee wat er vast niet bij past natuurlijk. Want ja, bedoel, als ik het uitgekozen heb, dan klopt het niet. Het verderie zeggen, heerlijk. Top, dankjewel man. Hoe gaat het met je theatervoorstelling, vriend? Nou, we hebben er nu, eigenlijk heb ik één echte gedaan. Een echte in een theater in Amsterdam met 100 mensen of zo. En dat was geweldig. Dat was ontzettend spannend. Ik heb nog nooit theater gedaan. Ik heb natuurlijk wel lezingen en presentaties en kookdemo's en zo. Maar theater is something else. Dus zit je in de coulissen en dan zie je die zaal vol lopen. Weet je, oh, die shit, weet je wel. Maar nee, het was fantastisch om te doen. Het smaakt naar meer. Dus er gaat meer komen. Ik heb gezien dat er nog kaarten vrij zijn van Heer de Gewaard. Heer de Gewaard, Roden. Er zijn nog wat andere theaters. En we zijn bezig met het volgende seizoen. Dus het zou zomaar kunnen dat er nog 15 voorstellingen komen of zo. Nou, kan je vertellen, ik ben je ergste nachtmerrie. Ik ga nu weer weg, maar ik kom altijd terug, lieve vriend. Ik weet het. Succes. Maak er een mooie dag van, René. Ik had zo gehoopt dat hij niet zou komen. Zat hij er toch weer echt? Het zegt, nee hoor, geloof het. Oh, die Ernest is net een nachtmerrie. Hij gaat wel weer weg, maar komt altijd terug. Oh.